Een tal inwoners van het Talmenhuis in Veenwouden gaan weer naar de middelbare scholen. 12 lesuren in de week komen zij op visite bij Pro Dokkum en zullen ze daar aan het werk. Ik wil alle dagen wel doen. Ja, ik vind het geweldig om te doen. Ik vind het leuk dat we hier mogen komen en dat we het mogen doen. Nou, je zorgen ze opleven in van, oh, ik ken dit wel, ik ben op Squallenwest. Of ze roeken het hout, ze roeken de geur, of ze zijn met de handen in de modder. Of ze zijn met spiekertjes bezig, van, oh, mijn huid, wie vroeger ik timmerman. Dus ze beleven ik weer dingen van vroeger, hiermee. Bij de les worden de oude Rijn begeleid door de jonge Rijn van de Squallen. En dat is een mooi leermoment. Het is ook een hele mooie kennismaking met ouderen, met dementerende ouderen. Van hoe binnen die, hoe kun je daarmee samenwerken, hoe reageren die op die. Dus dat moet eigenlijk spelenderwijs doen we dat met de leerlingen. En we hebben leerlingen die rennen daar op Talmenhoed ik stage. Dus het mes snijdt aan beide kanten. Ja, nee, ik vind het leuk om te doen. Kom weer een keer terug.